Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao zijn afgelopen weekend 2 mannen om het leven gebracht. In Cura Piedra is een man neergestoken in zijn eigen huis. Hij werd aangetroffen in de tuin van zijn huis terwijl hij half in een kruiwagen lag. In Scharlo is een man doodgeslagen met stenen. Daarvoor heeft de politie een Venezolaanse verdachte aangehouden. Volgens minister-president Eugène Ruggenaat bevindt Curaçao zich momenteel op een kruispunt. En hij wil de richting op gaan waar we ons land opnieuw kunnen ontwikkelen. Volgens Ruggenaat is Curaçao nog in onderhandeling met Nederland, maar is er inmiddels een akkoord gesloten waarmee kan worden geïnvesteerd in de economie, de sociale ontwikkeling van Curaçao, een betere gezondheidszorg, een beter functionerend belastingstelsel en ook een verhoging van de efficiëntie van de publieke sector. Tegelijkertijd zal er een modernisering van het onderwijs plaatsvinden, aldus Ruggenaat. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het parlement van Curaçao heeft afgelopen vrijdag een motie aangenomen waarin wordt bepaald dat er een brief zal worden gestuurd naar de Verenigde Naties. In deze brief zal worden gewezen op het zelfbeschikkingsrecht van Curaçao. Verschillende organisaties zijn vorige week begonnen met het verzamelen van handtekeningen om de brief meer kracht bij te zetten. De motie is ingediend door de oppositie en alle leden van de oppositie hebben ervoor gestemd en ook 4 leden van de partij MAN. Bij elkaar opgeteld heeft Curaçao afgelopen vrijdag, zaterdag en zondag 51 besmettingen van het coronavirus kunnen registreren. In totaal 34 mensen zijn hersteld. Afgelopen zondag waren er op Curaçao 267 actieve besmettingen. In totaal liggen er 2 mensen in het ziekenhuis, waarvan 1 persoon uit Bonaire. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Het multidisciplinaire team heeft ook afgelopen weekend weer gecontroleerd. In totaal zijn er 20 zaken bezocht, daarvan zijn er 7 gesloten. Het gaat om zaken die zich niet aan de coronamaatregelen hielden. Onder meer werd er voetbal buiten op straat gekeken of in sommige gevallen was er gewoon te weinig sociale afstand tussen de klanten. Er zijn weer wegversperringen op Curaçao. Dat heeft te maken met het beleid van de minister van Justitie. Die kondigde vrijdag aan dat er nieuwe roadblocks komen om te zorgen dat de mensen zich beter aan de coronamaatregelen houden. Afgelopen weekend waren er roadblocks op Palo Blanco, de Cabo Verdeweg, Caracas Bayweg en ook in Janwee. Samen met de VKC en de marine heeft de politie veel automobilisten gecontroleerd. De finale van de baseball AA is spannend. Vorige week leek het erop dat de Santa Rosa Indians zouden winnen, maar de Wildcats kwamen goed terug. Aanstaande donderdag is de belangrijke wedstrijd. Dan wordt bepaald wie de nieuwe kampioen van Curaçao is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.